Nederlandse jongeren, 1 op de 4, heeft gehoorschade. Steeds meer jongeren krijgen het door een overdosis aan geluid op festivals en concerten. Die generatie komt niet als ze 18 jaar zijn op ons spreekuur. Die gaan pas over 20, 30 jaar komen. Hoe maak je jongeren bewust van het gevaar van gehoorbeschadiging als ze de gevolgen pas over 20 jaar ervaren? Door het belang om dan goed te kunnen horen, nu heel concreet te maken. En dit heeft Beter Horen gedaan met de campagne Enjoy 2039 in samenwerking met Waylon. Ik zit vandaag in de make-up omdat ik ben gevraagd voor een campagne die is gestart door Beter Horen. Waarin ze bewustwording vragen voor het gehoor. En ik word 20 jaar ouder gemaakt zoals je ziet. Ze gaan een poster maken waarin ze een concert aankondigen in 2039. En, nou ja, eigenlijk als je dan nog van muziek wil genieten. Dan is het zaak dat je vandaag de dag goed voor je oren zorgt. De campagne trapte af met een concertaankondiging van een concert dat plaatsvindt in 2039. Deze uitingen waren te zien in diverse dagbladen, online en op de social media kanalen van Waylon. Diezelfde avond nog onthulde Shownieuws het verhaal achter deze mysterieuze concertaankondiging. Een campagne die aandacht vraagt voor het gebruik van gehoorbescherming. Goed dat hij meewerkt aan zo'n campagne voor gehoorbeschadiging van jongeren. Deze onthulling werd opgevolgd met een multimediale campagne. Met de boodschap, over 20 jaar goed horen, zorg dan nu voor je oren. De rumoer rond deze campagne was zo groot dat diverse nieuwsmedia besloten redactionele content te wijden aan gehoorbeschadiging bij jongeren. Op online nieuwsites was ook nog eens een in-article video te zien met het verhaal van deze campagne met Waylon. Tot slot werden jongeren geretarget met een aantrekkelijk aanbod. Want wie nu gehoorbescherming draagt, kan in 2039 nog steeds genieten van zijn of haar favoriete muziek.